Goed zo. Bravo. Hey. Hallo. Kom eens. Hey, goed zo. Hey. Bravo hoor. Goed zo. Bravo hoor. Hey, Reisje. Lekker aan het eten. Korallen. Uniek. Oh, vis vind ik zo lekker hè. Sally. Rijntje. Yveske. Wat best ontwan? Vlechthaas. Nee, vlechten bij Rijntje. Vera is het lange hier aan het uitkammen. Hey Yveske. En Uniek stiet nog hier even. Hoi. Spidey had lekker in de bak rolt. Silke is... Ja. Oh, Spidey. Silke is hem even aan het skim-atsen. En hij krijgt hij vlechten. Mooi hè? Ja, doe ja. Is dit ook dingen? Nee. Ja, ik heb even van Vera dingen, want dat met ze nog even oefening. Maar dit, dat hoeft ze nou met de oefening. Dat is hartstikke goed. Mooi en eigenlijk. En hier hebben we een probleem. Toch? Ja. Deze stut is te lang. Ik haast op een groen. Ja, de hink eigenlijk al op groen. Ja. Er zit helemaal draaien. Dus Silke gaat hem uitkammen en straks een stukje eruit knippen. Reisje en Uniek.
Kom maar. Reisje. Hallo. Hey Yveske. Ik ben Yveske en we aan het poetsen. Vindt ze lekker? Ja. Ja. En ik ben Rijntje aan het poetsen. Want we gaan naar het bos. Rijntje en ik. En er gaan nog een paar mooi. Maar Yveske blijft thuis. Ja. Hoi Oda. Hoi. Wat ben je aan het doen? We doen weer wat leuks. We zijn weer even naar het bos. Deze keer zit ik op Rijntje. Oh, daar zit op Hester. Yilda Sorro zit op Geertje. Marlief op Ontop. En Martine op Dreamy. Oh. Al die kleuren. Echt bizar. Ja, ik ook. Ja. Temperatuur niet. Hoi. Ja, oké. Ja, dan hoop je. Ja. Nog veel plezier. Nou, dankjewel. Bij horen? Ja, ja. Ja, maar dat is ook goed. Met galopperen raken ze ook wel de meeste vangen kwijt, zeg maar. Ja,
stellen, maar ja. Wij hebben altijd een beetje lol om haar jas. Dat is een onderonsje. Het is net weer om. Ik ben er heel blij mee. Tussen breedkussen en steeds hier zo'n breedpaard met tussen smalle kussen. Ja, het is net alsof jullie het soort samen gedaan hebben. En het begint echt vet te plensen. Maar dat hebben wij nog net echt terug hier. Maar we zijn haast weer om. Op wat van Oh ja. dan moet ik even op. Oh ja. Jek. Rijntje is weer thuis bij haar kind, Yveske. Hey Rijntje. Is dat leuk? Yveske. Kijk, krijgt daar wel jong. Daarom denkt ze, ik wil nog een. In de oren hier hebben ik een hapje wuttel gewoon. Uniek. Korallen. Rising Star. En nou rijdt het echt. Rijntje, dus je krijgt niet plast. Dus ik denk, misschien is het maar beter dat ik hem even skis spuit.